deze koffer. Praktijkonderwijs Accent, de financiële wereld en het Nibud bezoeken de school. Zakenvrouw van 2012, Jacqueline Zuidweg, neemt de eerste geldkoffer voor het beroepsonderwijs in ontvangst. Zuidweg zelf heeft een bedrijf dat kleine ondernemers helpt met schuldsanering. De koffer moet ervoor gaan zorgen dat jonge scholieren leren budgetteren om later grote problemen te voorkomen. Onder de leerlingen in Capelle is het probleem herkenbaar. Sigaretten worden uitgeleend. Sigaretten lenen? Van doe mij even een sigaretje, krijg je morgen terug. Ja, dat gebeurt echt heel vaak. Tien van de mensen geven dan nooit terug van elkaar. Na de overhandiging van de koffer kon die gelijk uitgeprobeerd worden. En hoewel sommigen even de wenkbrauwen zullen fronsen bij het idee dat na wat er de laatste jaren allemaal gebeurd is, nou juist de banken zijn die ons burgers moeten leren met geld om te gaan, zegt het Nibud dat de koffer heel belangrijk is om het tij te keren. Als werkende jongeren op zichzelf gaan wonen, dan zien we dat 2 op de 3 meteen schulden maakt. En dan heb ik het over flinke schulden van gemiddeld zo'n 2000 euro. En dat is als je net je zelfstandige leven begint echt een enorme molensteen. De directie van Accent is heel blij met het lesmateriaal, want de schuldenproblematiek onder scholieren groeit razendsnel, merkt de school. We zien dat ook dagelijks terug in de praktijk, met name de bekendheid met de mobiele telefoon. Feest vanochtend in de aula van de school. Voor het basisonderwijs was de koffer er al en sinds vandaag dus ook voor het beroepsonderwijs.